Maandenlang hebben BFVW-vrijwilligers werken aan de nieuwe Vogelwachters-app. Daarmee kun je een waarneming 2 keer zo hard invieren als met de oude app. We willen snel registreren zodat we het beheer kunnen aanpassen. Snel. En dat is met name in de piekenfase is dat wichtig. Want wanneer die pieken verhuizen van land, dan was ze echt beschermd. En vaak is er een stukje land waar geen bescherming op zit. En dan, dat mag snel in beeld hebben. Dus de verantwoordelijken die moet dat snel in beeld hebben. En snel betekent ook makkelijker voor de meeste tiers wat oudere vogelwachter. Nou, je kan in 4 uur tikken op het scherm kun je iets registreren. Dus dat lijkt me dat ik voor de oudere mensen dat wat makkelijker maken is. En ja, je kan je vrienden er ook mee delen op sociale media. Je kan eigenlijk een naast delen, je kan een foto maken van hetzelfde waar je registreren waar je vrienden. En dan stuur je die zo naar de parken in Amerika of werd die parken dan ook maar wennen natuurlijk.